Oh jee, daar hebben we John weer eens een keer. John, kom eens hier joh. Ja, dikke 0-3 weer. In wezen een hele zachte jongen hoor. Zeg John, waarom doen we nou zo moeilijk joh? Ik heb toch geen persoonsverbonden clubkaart? Hoe kan ik dan binnenkomen, officieel? Ik heb geen eens een persoonsverbonden clubkaart. Dat kan toch niet? Wat wil je nou, joh? Maar je hebt toch helemaal geen persoonsgebonden clubkaart nodig, John? Nee, dat maak ik zelf wel uit. Ja, maar John... Maak ze alles, als ik een persoonsgebonden clubkaart wil, ja, maar... dan wil ik een persoonsgebonden clubkaart. Wij zijn een amateurclub, ja, dat weet ik ook wel. Ja. Nou, daarom juist. Dan hebben we weer de tweedeling van de rijke en de arme club. We hebben Feyenoord en bij Ajax en PSV. Hebben alle supporters hebben een persoonsgebonden clubkaart, ja, met een foto erop. Ja. He? En als amateur, supporter... heb ik geen persoonsverbonden clubkaart? Ja, denk je dat het leuk is? Als ik in een café zit met, met voetbalsupporters en dan allemaal met trots met de persoonsverbonden clubkaart met een foto en dan zit de zaak van lul met mijn lege handen. John, luister nou. Ik heb geen persoonsverbonden clubkaart. John, luister nou eens even. Godverdomme. Wees nou blij dat wij hier nog geen supportersrellen hebben. He? Jij bent onze enige vandaal. Ja, dat weet ik ook wel. Wat zullen wij nou met clubkaarten, met foto's? We kennen je toch? Ja, wie zegt dat? Wie zegt dat? Dat kan je toch niet bewijzen? Kom nou, ik heb toch geen persoonsverbonden clubkaart? Ja, oké. Je kan toch niet bewijzen dat ik het ben? Misschien ben ik wel dat iemand anders dat die doet alsof ik het ben. Nou, John. Ja, dan kan je rellen. Ja. Kan je rellen? Ja. He? En dan heb ik geen persoonsverbonden clubkaart. Ja. Zonder foto. Ja. Heb ik niet. Dus ik kan nooit bewijzen als er gestoken wordt dat... dat ik het dan niet was dat er gestoken John, werd. Dat is een nazi-methode, jongen, toch op? John, kom eens hier. Je moet toch van vol worden aangezien, ook bij de amateurs? John, jij laat een strookie pasfoto's maken. Juist. Dan plak ik voor jou een persoonsgebonden clubkaart in juist, elkaar. Juist, nou, dat is voor eens, maar nooit meer. Goed. God allemachtig. Nou kunnen we praten. Soms zou je willen dat je voorzitter van een damclub was. Ook van vol aangezien worden, hoor, als amateur vandaal. Zie wel, nou. Nee, amateurs, ook een persoonsverbonden clubkaart. Dan moet je gewoon even doordouwen. Net zo goed recht op een persoonsverbonden clubkaart als rest. Maar ik heb hem nog niet. Eerst nog een lekker potje gas. Als ze in een groep zijn, gaan ze de hele groep oppakken. Dus je bent met de voetbalsupporters in een groep en lopen jongens een beetje te dollen. En ook als je niks vernield hebt, wordt de hele groep opgepakt. En dan daarna gaat de pedaal helemaal van de rechter en die gaat kijken of u misschien vrijuit gaat. En dan, maar ze zeggen dus, als je erbij was, dan ben je erbij. Loopt de wetters? Nee. Maar alleenstaande supporters, zoals ik van een kleine club, die is er nog altijd bij. Want je kunt nooit zeggen, nee, hij heeft die bank door de ruit van die trein gegooid. Ik ken het niet. Dus, word je als alleenstaande vandaal, word je altijd gepakt. Terwijl als ik me kwaad maak, en we hebben verloren, dan ken ik wel voor 2-3 man vernielen. En toch word je niet als goed behandeld. Dus de alleenstaande vandaal moet toch ook als goed behandeld worden, hè? Want nou wordt nog godverdomme dubbel gepakt. Nee, 3-dubbel gepakt, want ik ben ook nog een keer zwart rijden. Nou, dat zet toch nazi-methode, hè? Dat is toch fascisme, hè? Dievensteen. Alleenstaande vandaal moet ook als goed worden behandeld.
taal van een klein clubje. Ik ben van tournee gedouwd in Den Haag. Alleen maar kleine uitwedstrijden. Altijd is voetbal een stukje naar Leiden gehad. Delft, dus heb ook geen tijd om die trein te verbouwen. Dus dat grote groep supporters, dat die krijgen politiebegeleiding, je krijgt een bus met stadion, die hebben vaste staanplaatsen, alle aandacht. En de kleine alleenstaande van Daal, daar kijkt niemand naar op. Om de willen! Geen politie, geen honden, niks. Geen enkele begeleiding voor de alleenstaande van Daal. Hé, hey, kom joh, je rotsluit. Hé, de honden! Hé, rij met die trein, hoor. Rij door met die trein. Die shit-trein van je, rij door. Hé, de honden! Hé, hey, de honden! Hé, de honden! Hé, hey, op die shit-trein, rij door! Oh. Onze excuses. EXCUSES. Uitgerekend in Keken op de Week, waarin we wekelijks pleiten voor het product openbaar vervoer, moet zoiets gebeuren. Neem me niet kwalijk. Excuses. Lange ei. Tot de volgende keek.